De Itterbeek is grensrivier tussen Nederland en België. België ligt achter mij, Nederland ligt voor mij. En de bron van de rivier ligt op het Kempersplateau in België. En langs de beek liggen diverse watermolens, zoals de Armenmolen in Neeritter. De landmark van Ittervoort is de 118 meter hoge mediatoren hier achter mij. Hij is in 1989 gebouwd als zendmast, maar tegenwoordig doet hij dienst als datacenter. We zijn in Neeritter, waar Gerard Krekelberg in 1909 de tekst schreef van het lied Limburg mijn land. Dat lied, die tekst, werd in 1939 het Limburgs volkslied, maar kreeg wel een nieuwe titel, Waar een broodschoen eikenhout. En dat Waar een broodschoen eikenhout, dat is het volkslied van beide Limburgen. Alleen zingen de Belgische Limburgers het laatste strofe niet, want die gaat over het Huis van Oranje. En dat is hun koningshuislied. Kasteel Borgitter ligt op de Belgische oever van de Itterbeek. Het is in 1540 gebouwd en wordt ook wel het Witte Kasteeltje genoemd. Waarom? Dat kunt u zelf zien. En bij het kasteeltje ligt ook nog een molen, de Borgmolen. Kessenich was vroeger een vrije rijksheerlijkheid. En het ligt aan de Maas, het ligt aan de Itterbeek en het ligt aan een aantal andere beken. En aan Kessenich, vlak aan Kessenich, ligt dit prachtige natuurgebied, het Vijverbroek. Vijverbroek met mooie bossen, met poelen, met wilde grazers. Een heerlijk gebied om te wandelen. Het historische centrum van Thorn is een beschermd dorpsgezicht. Thorn wordt ook wel het Witte Stadje genoemd. Zo'n 800 jaar geleden werd dit Witte Stadje geregeerd door vrouwen, namelijk adellijke stiftdames, zo'n 20 in totaal. In de Franse bezettingstijd in 1794 kwam een einde aan het vrouwelijk bewind. En de abdijkerk hier achter mij is in de 10e eeuw gebouwd.